saus, ça compte pendant. Mensen gaan en mensen komen, ik heb er veel te hoge muren en ik heb dus weer gebroken, ben niet eens meer overstuurd. Ik heb dagenlang niets meer te gehoord, waar doe ik er nog voor? Aan het einde van de dag dan rijd ik solo, solo, solo. Oké, we zijn hier in de stad, jullie allemaal deze wel kennen. Het is een van de favorieten. Deze vind jij leuk, hè? Zeker leuk. Als je niks bezig is, dan weet je Wel meedoen, hè? dat iedereen meedoet. Pak je beste vriendin of vriendin met een schouder. Pak je beste vriendin of je vriendin met een schouder. Je hebt genoeg vrienden, toch? Kom op, vrienden. Ja, goed. Slim. Lauren, kom. Ja. Daar wil ik ook op. Ja. Dan wacht erop. En we zijn in het Rijnland. Ja, het is jammer voor je, maar je... Het zijn groep de jeunes van het certificaat gescout.
Ayan ang kipas.